landgenoten, toen God de aarde schiep, toen tekende hij aan de rand van het Euro-Aziatisch plat een rafelig randje. Onze lieve Heer was even de coördinatie kwijt en hij tekende op die rand tussen eb en vloed, in die weifeling tussen land en water, die ongrijpbare grens. Dat land dat was van klei en modder, ongeschikt om een volk te vestigen. Maar de Batavieren waren koppig en ze voeren in houten vlotten de Rijn af en ze vestigden zich in die delta van de grote rivier. Ze waren een dapper en een vrij volk, althans volgens onze geschiedschrijvers. Ja, onze geschiedschrijvers schreven niet dat wij een volk zijn van lafaards, landverraders en koloniale onderdrukkers. Nee, onze geschiedschrijvers schreven dat wij dappere en godsvruchtige lieden waren. Gans Europa wilde in Holland de lakens uitdelen en wij hebben gans Europa stuk voor stuk mores geleerd. Wij boden dapper weerstand tegen de Romeinen. Dat duurde een paar eeuwen, maar niettemin. Wij stonden op tegen de Spaanse tirannie. Ja, u weet het toch wel, de helden van Alkmaar en Leiden, de slimmerikken van Breda. Wij maakten van Amsterdam het middelpunt van de wereld. Wij beschaafden de hottentotten in Afrika. Wij voeren de Theems op en brandden Engelands hoofdstad plat. Wij bouwden dat machtige Nederlands-Indië in de gordel van Smaragd. De Fransen gaven we hun Waterloo en de Duitsers, die versloegen we dan toch minimaal op het voetbalveld. Of die zouden we verslagen hebben als we ook maar de kans hadden gekregen. En in 1781 schreef baron Johan van de Capelle tot de Pool dat gedenkwaardige manifest aan het volk van Nederland. Tijd voor een nieuw manifest.